Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Bij een incident tussen twee auto's die aan het fieveren waren, is een man op de Cubaweg ernstig gewond geraakt. De twee auto's waren bezig met het draaien van rondjes op de weg toen een van de automobilisten de politie zag aankomen. Daarop wilde hij wegrijden en dat had een ernstige botsing tot gevolg. De man is opgenomen in het ziekenhuis en is er volgens de politie ernstig aan toe. Die onderzoekt de zaak verder. Maals Messera van de organisatie Chata en Hugo Clarinda van het Curaçao Toerismebureau zijn blij dat American Airlines vanaf november weer gewoon 2 keer per dag zal vliegen vanuit Miami op Curaçao. In de periode september en oktober wordt dat namelijk versmalt tot maar 1 keer per dag en dat is erg weinig, aldus Clarinda en Messera. Dit heeft echter te maken met interne problemen bij American Airlines, dus ze zijn blij dat het vanaf november weer business as usual is en er weer veel toeristen naar Curaçao kunnen komen. Een bizarre gang van zaken rond de populaire truckipang La Fogata. Volgens de rechter in een vonnis van 28 juni heeft de truckipang geen vergunning voor een terras, maar die terrassen staan er nog steeds. Daarom werd 's middags La Fogata gesloten. De eigenaar besloot erop zelf het terras te laten afbreken, dus nadat 's middags de vergunning was ingetrokken kon La Fogata 's avonds weer open. Statenlid voor de partij Pueblo Soberano Jaime Córdoba heeft in een brief aan onder meer de Vereniging van Christelijke Pastoors geschreven dat zijn partij Pueblo Soberano in 2015 officieel heeft vastgelegd als partij nooit voor een homohuwelijk te zullen stemmen. Discussie is opgeleid nadat afgelopen vrijdag enkele honderden mensen op het Wilhelminaplein demonstreerden tegen de invoering van een homohuwelijk. En volgens Córdoba zal de partij vasthouden aan haar principes en niet stemmen voor het openstellen van het huwelijk. De Extra meldt vandaag dat de Curaçaose luchtverkeersleiding eigenlijk een investering moet plegen van meer dan 29 miljoen om op die manier bij te blijven bij ontwikkeling in de luchtvaart. Dat bedrag is alleen veel hoger dan wat er momenteel in de kas zit van de Curaçaose luchtverkeersdienst. Omdat ook vanwege de crisis in Venezuela het aantal luchtactiviteiten is gedaald, is men voorzichtig over het nemen van de beslissing. Niettemin zal er binnenkort een beslissing moeten worden genomen. Gisteren was precies 100 jaar geleden dat Jong Holland, de voetbalclub, werd opgericht. En daar werd gisteren uitgebreid bij stilgestaan tijdens een dienst in de Santa Ana-basiliek. 'S Avonds was er daarnaast ook nog een feest bij het San Martinus College. Veel oudspelers en mensen die de club een warm hart toedragen waren aanwezig. Jong Holland is al 100 jaar een belangrijke voetbalclub op Curaçao. Honkbalnieuws. In de Little League Caribbean 2019 heeft het Curaçaose team van Pariba een enorme overwinning behaald op het team uit Bonaire. 11-0 en eigenlijk geen enkele kans voor de Bonaireanen. In Nederland is ook gespeeld en daar heeft het Curaçaose honkbalteam minder goede zaken gedaan. Tijdens de World Port Tournament werd met 6-2 van Chinese Taipei verloren. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.